Pa-Consulado General de República Bolivariana de Venezuela é sucedido de semana passada riba ng edifício ta atentado. O sospechoso estava ta borracho e adal com seu auto pa casualidade em edifício em questão. Pero a justiça de Aruba avisa que não quer o chofer venezolano aqui. Não está preparando acusação oficial contra ele, como onde promete cargo de história de Aruba. É acidente ou é assim para malo? Contesta que juez imparcial lo decidir, pero por lo menos justicia de salir fuera de punto de vista, con lo cual sucede en el Consulado General de República Bolivariana de Venezuela, de parte de un magistraat, nota muestra in direction de een incidente de tráfico. Het leek er aanvankelijk op dat meneer dronken was, een verkeerde manoeuvre heeft gemaakt op de rotonde daar bij het consulaat. En dat hij het macht over het stuur verloren was en dat hij zo het consulaat was binnengereden. Wij vonden dat niet zo geloofwaardig, dus we hebben hem uiteindelijk laten aanhouden voor vernieling. En betrokkenen ontkent dat. Wij zijn nu een onderzoek aan het doen om te kijken of er sprake is van vernieling van het gebouw. Er is een bepaling in het nieuwe wetboek van strafrecht wat aangeeft dat wanneer je opzettelijk een gebouw beschadigt of vernielt met gevaar voor goederen, dat daar een gevangenisstraf op staat van maximaal 12 jaar. Da parte do governo venezuelano da mais interessado em sospechoso para mandar back Venezuela para não perseguir Inan. E sei não mostra algo possível, para sobre nós não ter tratado de extradição com Venezuela. Begrepen dat een dergelijk verzoek zou worden gedaan. Ik heb dat verder niet gehoord. Ik heb niet een bevestiging gekregen, want dat verzoek zou gedaan moeten worden in de richting van buitenlandse zaken in Nederland en dan pas bij ons komen. Er is geen verdrag met Venezuela en dat zal volgens mij ook toch wel op enige beletsel stuiten dus. Oké, maar wat is een proces als deze? Kan het wel of kan het niet? Als in beginsel, zoals het nu ligt, denk ik dat het niet kan leiden tot een toewijzen van zo'n verzoek om uitlevering. Un cosa me certa seguro, justicia de Aruba también sucedido como algo hobby serio y no como un simple accidente. Te espera que el juez también mire mis cosas, pero sobre el gobierno ahora, no lo pide juez comisario para ser sospechoso aquí, te diga su caso viene para adelante. We zullen dus ook een vordering bewaring doen. Die denk ik aanstaande vrijdag aan de rechtercommissaris zal worden voorgelegd. Wat ons betreft blijft meneer voorlopig nog even in voorlopige hechtenis. De rechter zou het anders kunnen zien, maar de rechter heeft nu al de inverzekeringsstelling in ieder geval goed getoetst. Dus dat betekent dat meneer nog vastzit. Maar wij zullen in de vordering bewaring en het dossier wat daar onder ligt, zullen wij goed moeten aantonen dat er sprake is van een dergelijke opzettelijke vernieling. Esa que lo te promete escutar acusar un sospechoso de delito serio que considera como destrucción pisar contra un edificio así de forma premeditada. Amita Patrick Pascal, pa ATV, Canal 5. Si juez mire assunto diferente ante a acusação lo diz de correr auto borracho e causa acidente. E daño lo vira problema de seguro. Pero com a acusação aqui agora é suspeitoso lo mestre atender com a acusação penal contra ele, mientras que o consulado lo por começar um caso civil para cobrir tur e daño com a causa no edifício e imóvel ng pading.